let's get down to business. Give you one more night to get this. Het design voor 2022. Ik denk dat heel veel mensen erop zitten te wachten. Opgelet. Erop duidelijk. Ja. Dus dit zijn een aantal ontwerpen die je hebt laten maken. Niet geworden zijn. Ja. Dus dat is een klassieke slide ook. Dirk, maar welke zou jij willen gereden hebben? Van die vier daar, hè? Van boven. De derde. De derde van rechts? Ja. Ja. Ik vind die laatste anders. Die donkers. Ja, die donkers. Ik vind die laatste. Dat toont wel altijd iets magerder. Ah ja, oké. Okay. Ja, nee, dat komt met zwart en dat zo streng. Of Bjornister zwart, hè? Ja. Dat is toch mager. Ja. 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 Ja, ik vind wel, ik vind het. Maar het moet opvallen ook, hè? Ja. En dat is een hele belangrijke, hè? Opvallen. Valt die, die Dirk, die derde van rechts, valt die niet op of nog niet genoeg? Ook een hele belangrijke voor het supportteam. Ja. Dat je, want als iedereen met een donker shirt rijdt, de soigneurs dan aan de kant van een bidon aan te geven, als dat een groepje is met drie personen, zie je dat, maar komt daar een pelotonnetje aan van 50 man, is dat heel moeilijk. Dus eigenlijk, die volledig rechts zou de beste zijn voor het supportteam. Ja, dat is altijd een moeilijke oefening, denk ik. Hè. Zo, wat is de juiste kleur, wat valt er goed op in een peloton? Als je in een peloton zit en je hebt een witte trui, dan zie je ze pas van dichtbij komen. We hebben eens een jaar gehad dat we een bol hadden, het eerste jaar. En dan zag je echt van ver dat je een grote bol op die schouder moeten hebben. En dat was heel herkenbaar. Daar moeten we elk jaar terug op zoek gaan naar een herkenbare trui die voor de soigneurs ook opvalt. Hè. Ja, en dit jaar was het probleem, alleen probleem niet, want die witte trui die hier ook achter ons te zien is, een supermooie trui. Maar doet daar uw blauwe windstopper over aan. In een peloton met 100 man, je ziet ze niet komen en dan is last minute ook. En dan we hebben gezegd, nu gaan we de omgekeerde oefening maken. We gaan zorgen dat we terug wat opvallen in het peloton. Maar ja, dan komen we tot een concept met lovers en haters. En wacht, we zaten ook alweer. Externe meningen worden niet getolereerd. Jij beslist helemaal zelf, of hoe zit dat? Ja, rond de keukentafel bij ons durf ik al eens iets te vragen. Zo, ja, en als ik dan beslist heb, dan laat ik hier en daar iets los. Dat is dan om mensen te laten voelen welke richting dat het uitgaat. Soms luister ik wel naar die mening, maar dat is meer al om... Het wordt ook een cacophonie natuurlijk als je er 250 gunt. Ik zou niet graag aan een bestuurstafel zitten met 10 mensen die moeten beslissen over hoe de trui er gaat uitzien. Ik hoor die verhalen van BioRacer. Eén aanspreekpunt, één persoon die zegt, dat wordt het. En dan kun je met BioRacer tot een mooi resultaat komen. Zet je met twee, dan gaat je altijd al eens... Dus ik neem de volledige impact op mij. Zij die dat er niet van houden. Je moet maar tegen jou komen vragen. Voor uw wedstrijden. Maar ik denk dat er ook heel veel lovers gaan zijn. Dus, ik denk dat het zover is. Kom, we moeten hem laten zien. We gaan een fullscreen. Eerste gedachte, Dirk. Wat mooi, hè? Ja, hè? Trui. Ik vind het ook is dat broek trui? De broek is navyblauw, dus even trui. Ja. Allee, even broek. Er is nog een vraag dat ik heb. Je bent nu lid bij het Grand Fondo. Ja. Stel dat nog een kameraad mij dat vragen. Hoe kom je erbij? Wat is dan uw kledingpakket? Want zelfs vroeger in jeugdploeg. Wat is de is dat trui met lange mouwen? Hetgeen dat wij doen is eigenlijk de instap heel laag maken. Ja. Je betaalt eigenlijk je lidgeld 100 euro en je krijgt één trui daarbij. Ja. Wil je al dat beter? Je kunt wel bijkopen. Ja. Je kunt trui met lange mouwen ook in die kleur dan krijgen. Ja, absoluut. Want je kunt toch niet altijd in korte mouwjes rijden. Want ik zie er bij ons hebben we schelden met een trui met lange mouwen rijden, dus van Grand Fondo. Wij doen eigenlijk bestellingen gedurende het hele jaar. En het hele jaar kan iemand kleren bijkopen. En dat komt altijd van dezelfde sponsor als BioRacer, van bij Remo. Wij werken samen met BioRacer. Ja, absoluut. Okay. Dat is kwaliteit, hè? Ja. Absoluut. Bert, wat vind je ervan van het ontwerp? Ik vind hem goed. Hij had mij al een teaser gestuurd en ik stuurde hem terug. Ik zeg, en stuurt nu de echtenis? Ja, is hem dat echt? Ik ziet hem echt. Ik ken het niet. Hola, wacht. Oh, er komen heel veel reacties binnen. Is dat wat voorlezen? Ja. Okay. Epic, uitroepteken.
Snap, ik ben fan, uitroepteken. Mooi, ik ben lover. Schot in de roos. Goeie comments op de trui. Arne, je hebt laat het negatieve maar ook maar komen, Jobie. Ja. Ja. Ja, maar echt de naam er vooral bij, dan kan ja. Ik schrappen. 6D, de mensen van 6D volgen mee, hè. Dus die zijn ook... Ja. Maar ik denk dat wel zo is. Hij heeft nogal jaren geweest. Soms denk je van oei, of zo. Van, of zit er niet helemaal mee, maar je zegt je die dan gedragen hebt en je zet hem gewoon. Het is, je zet een oude tenue, deze tenue nog gewoon. Ja. Er komt een nieuwe aan, die vinden mooi, die andere misschien. Allee, maar uiteindelijk, dat evolueert wel. Je gaat dat wel mooi vinden. Ik heb nog een speciaal vraag. Oei. 275 leden, hè? Ja. Wat is het maat van die mannen, van de meeste? Ja, maar ja. Ik rij met mijn 4. En dat is ik ben een uitzondering. Dat is een laars. Ik ben de uitzondering. Ik heb een laars. Ja, ik rij ik heb ook een laars. Laars. Ja. Maar hoeveel zijn er eigenlijk van die 275? Want ik heb die al die passen, die zijn allemaal zo breed. 1 en 2. Dat is ongelooflijk. 1 en 2. Een 3 ja, is ook nog een populaire maat, maar dan krijg je een drop. 4 is een uitzondering. Ja. 4, ja, ik ben de uitzondering. Ja, mag je, iemand moet de uitzondering dus zijn. Dus als ik aan BioRacer een sample vraag en ik zeg geef maar 1 en 4, dan zeggen ze automatisch voor u. Het is voor u zeker. Ja. Ik heb jouw mening nog niet gehoord. Ja, ik vind het ook knap. Zeker. Ik vind het ook knap. Ja. Ik denk ook dat het is dat je eens een keer in het peloton met die rijden en dan zeggen van, aan mij zeggen dat gaat opvallen. Ja. Ik zei het al, mij doet het een beetje denken, maar het is nog anders omdat er meer streep in zit hier. Maar ik vind het qua kleurschakering. Het eerste wat in mij opkwam was de trui van Trinity, waar Pitcock mee gereden heeft. Je haalt uw inspiratie natuurlijk overal een beetje en je ziet knappe maar goed, dingen. Hè, goed, hè, want ik vond dat een heel mooie. Ja, en je probeert een combinatie. Haalt wel eens, hij wil ook vernieuwend zijn. Hij wil niet een trui naar iedereen alleen. Nee, maar dat is goed. Dat is dat lukt elk jaar terug opnieuw. Het mag speciaal dan. Wat nieuwe trui, nieuwe partners. Dus BioRacer, ja, daarover hebben we het al gehad. Narviflex met Geert Helsen is ook lid van ons. Steunt ons ook al nu voor het derde jaar als hoofdpartner. En we hebben een nieuwe hoofdpartner bij die ook vooraan op de trui staat. En dat is Baobab Suites uit Tenerife. Dat is ook de reden dat we iets in Tenerife willen organiseren met hun. De leden gaan daar nog wel meer te weten over komen, maar zij sponsoren ons ook. Willen ook naambekendheid via ons verkrijgen. En dan een aantal shirtpartners die we de laatste jaren die ons trouw zijn gebleven. 6D, daar hebben we het al uitgebreid over gehad. Bikes Classes van dag 1. Onze partner, die mooie fiets die hier achteraan staan, is ook een van Bike Classes. Redt een hele goede coureur mee, naar het schijnt. Nee. Hij zit toevallig aan tafel, zeker? Nee, maar allez, ook in deze omgeving waar we zitten, fietsen, er werd mee naar je kop gesmeten, om het zo te zeggen. Maar nu maken fietsenmakers ook wel het verschil met service. Ja. En ik kan ook wel zeggen, Shifting Gears is altijd partner geweest. We gaan niet meer samen verder, maar zij maken ook verschil met service. Bikes Classes doet dat ook. Hetzelfde, ja. En Velta Touristica van Jurgen van Goolen is ook al jaren shirtpartner van ons en blijft dat ook. En los van deze partners, dat is eigenlijk de stap die we nu gaan zetten, zijn er ook nog tal van andere partners die met ons samenwerken om voordelen te geven voor leden. Zoals die in Thrive, daar gaan we iets mee doen samen. En dat komt dan op de pagina met voordelen leden. Okay. En, voilà, dat is een eerste stap richting 2022. Dat ziet er helemaal goed uit. En blijf het ook heel knap vinden welke initiatieven je neemt. Uiteindelijk toch als een club, als ik het een club mag noemen. Noem het geen community, want de community sommigen zeggen, niet maar een club, de community, Grandfondeteam.be, ik vind dat zo of heel een team, noem het een team, maar ik vind dat je enorm veel extra's doet voor leden. We hebben de podcast samen gemaakt, we maken dit nu samen, dat is toch niet zo alledaags, denk ik. Nee, ik vind ook dat onze rol is als initiatief in België om Grandfondo levendig te houden. En zeker ook in deze periode dat we dingen moeten doen die ervoor zorgen dat, dat onze leden en ook mensen die ons volgen toch ook wat positieve berichten de wereld in krijgen. Okay. En op die manier kunnen we de lijn doortrekken. En dat hebben we bewezen in het najaar. Ik zeg het, als ik aan de mooie momenten denk die dat we hebben meegemaakt. De roadtrip naar Sarajevo, de belevingen in Madeleine, de onvergetelijke avond die dat we daar hebben beleefd. En nog zoveel andere momenten. Ik zie een lach bij Bert. Ja. Beaamt dat. Ja. Wij fietsen niet alleen graag, maar we drinken ook graag. Ah, dat horen we graag. Dat gaan wij mee afsluiten. Dat gaan we zo meteen ook doen. Tom, dankjewel. Bert, dankjewel. Arne, dankjewel. Dirk, dankjewel. Allemaal een fijne winter toegewenst. Een goede winter toegewenst. Jullie kunnen nog eens genieten van de best-of-beelden van 2021. Fijne zaterdagavond. Houd het veilig vooral. En ook een fijn weekend nog gewenst. Veel succes in 2022. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. You feel me? I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Ay, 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 I'm on vacation every single day, every single day. Every single day, every single day. Every single day, every single day. Illuminate my future bright, so thankful for everything. Rejuvenate in my inner light as I work hard for all I need. Open arms, embrace life and all of which you gave me. How work it pays off, I'm happy now, it's paying me. Close my eyes, sometimes I feel as if I blow away. I love the life I live and enjoy the ride along the way. I'll make a living out of living, yeah, that's what I say. I got one life to live and I wouldn't live in no other way. I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Ay, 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 I'm on vacation every single day, every single day. Every single day, every single day. Every single day, every single day. Yeah, Van Gogh, together, nothing's ever. Every time I need the Heimlich, throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah. 713 through the 281, yeah, I'm riding. Why they on me? Why they on me? I'm flying, sipping low key. I'm sipping low key at Onyx, find a rider.
I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments, I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side, yeah. When I'm pulling up right beside ya, pop star Lil Mariah. When I text, kick game wireless, throw a stack on the Bible. Never Snapchat or took Molly. She fall through plenty, her and all her guineas. Yeah, we at the top floor, right there off Doheny. Yeah, oh no, I can't fuck with y'all. Yeah, when I'm with my squad, I cannot do no wrong. Yeah, saucepan in the city, don't get misinformed.
And we are never going home. Meant to cut me down, and if my love was just a circus, you'd be a clown.